Nou, is het al de crisis, hè? Wat zo nou de crisisdagen wijzen. Zonder wat mooi beelden van de Friese vloggen. We gaan ze al hier uitzacht, wat al je pensioen, wat al je uitrekenen. Alle cijfers, ze binnen duidelijk en er binnen PR-beelden. Dat ben de beste. Geweldig. Hoi. Wat zei het? Wist het Dat nog? zou ik vregen hebben dat ik een gabber was. Oh ja, ja. Oh, wie is er dan? Dat zie ik. Er is nog steeds een gabber dan. Dat ben ik nog steeds. Jawel. En wat voor gabbermuziek vind je zo leuk dan? Alle gabbermuziek. Allemaal. Behalve Ain't No Party Like an Alcoholic Party. Dat is not... Ah nee, grapje. Ik zou zeggen, dat is een hele vers toch? Ja toch? Ik heb je herkend man. Ik zie je staan. Ik denk ik moet even laten zien dat ik er nog ben. Weet je? Ja, wees, ja. Toch? Ja is. Ja, leuk man, nou. Ja, Zet hem op, hè? hoor. Yo. En veel succes vandaag. Ja, dankjewel, doe ik, hè. Ja, jeetje, wat een video net. Een gabber. Hij zei dat hij hem herkent hier, dat ik hem als jeder interviewd ha. Ik moet eerlijk zeggen, het kan best wezen dat ik deze man een keer jeder interviewd ha, maar dat er op dat moment er wat oors uit zeggen dan jere. Wat ben je aan dit, mevrouw? Lumpo, yeah. Sorry? Lumpen. English. You speak English? Where are you from? From Latvia. Latvia. You're also from Latvia? No, I'm from Vietnam. That's why. Vietnamese lumpia. Oh, you're also from Vietnam. But do you speak Vietnamese Dutch or lumpia. no? No, sorry, I'm a student here, so. Are the Vietnamese lumpias here in Holland the same as in Vietnam? Ooh, I would say Student it's sites, a little huh? bit better. A little bit better. Because I don't know, at first I thought she said it just for fun, but then it actually tastes better. 1210.000 kijkers hebben genoten van hoe de lumpia mevrouw een lekkere Vietnamese lumpia hier. Een lumpia mevrouw. Ik ken die fout een keer lumpia mevrouw nemen, dat staat er gewoon nergens op. Ze is student. Ik vraag me nou af, zo is hier een hinderkaan wijzen om de Vietnamese lumpia's in Nederland te bestuderen. Je gaat een kwarte broek hoor. Een kwartenbroek in december. Ja. Die gaan we altijd doen. Die hebben we altijd doen. Je gaat altijd een kwarte broek hoor. Ja, die gaan we altijd doen. Ja. Oh, hebben we altijd doen. Zware winter geweest. Hoeveel mensen is er, man? Maar de broek, hoor, ja. We de Welke kwartenbroek. temperatuur look je dan een lange broek hoor? Ja, meestal altijd pas sneeuwlight. Of met de schaatsen. Je gaat net eerst rijden in de kwarte broek hoor. Nee, daar ga ik hele poort naar hier. Geweldig. Makkelijk niks. Deze man had dus gewoon een kwartenbroek. Het is december. Hij had hem eigenlijk altijd doen. Oh, sorry, ik zei hij. Eigenlijk mag ik zeggen ze. Want hij praat in de we-vorm. Wie had altijd een broek aan? Dus sie had altijd een warme broek aan. 200.000 mensen kan zeggen, dit is een kwartenbroek meneer. En we er blierd van. Oh, dat is alweer een mooie orde hier. Dit is eigenlijk al hastel even eten. Oh, hallo mevrouw. Jo, steek het dan nog. Het wordt reed, hè? Wat zegt u? Het wordt reed. Wat zegt u nou? Het wordt rood. Nou in. Het wordt altijd weer groen. Oké, ja. Maar nu is het rood. Het is er gewoon nog heen. Zak jij dek natuurlijk, hè? Prachtig, prachtig. Deze vrouw ben ik wel vaker zien aan. De laatste tijd check ik haar trouwens nooit meer. Nou, dat kan toen twee dingen met zitten. Of ik het heel slecht met haar, of ik het juist heel goed met haar. En ik hoop natuurlijk op het laatste. Hoe gaat het met je leven? Ja, gaat wel Altijd goed, een- lekker wat. Altijd een goede beginvraag. Hoe gaat het met je leven? Ik stel net vaak deze vraag, maar ook nog vragen, dat is wel een goede vraag. Hier, op Lekker warm vakantie hier, en ja. ook niet. Waar ga je naartoe op vakantie? Frankrijk. Lekker, en waar dan in Frankrijk? Parijs volgens mij. Bij die hele hoge toren. Dat is Parijs volgens mij. De Eiffeltoren bedoel je? Ja, daar. Weet je, wat gaan jullie doen dan in Parijs? Zwemmen, denk ik. Zwemmen. En daar gewoon vakantie. Weet je wel wat de bijnaam is van Parijs? Nee, eigenlijk niet. De stad van de liefde. Ja, bro. Ja, Bram. Komt perfect uit. Geweldig. Hij associeert Parijs net zozeer als met de stad waar die hege toren zit. Hij denkt als eerst om de hege toren en dan denkt hij pas om Parijs. Je wilt naar een video. Jongen, we binnen tot 10 belanden, mensen. Of is het 10 en ik altijd tot 10? Het is een video uit augustus. We zijn nog steeds in december, mensen. Augustus heb ik een hele mooie video
In deze video hiet hierin op een computer 8 Augustus AQO 8 AGLGD AXXV SKI spreek OVL IU XL FVD QIC UL QDI D6 WM QNU AGI AIZ en je staat maar een troppen en MP4. Als ik u zo hoor, dan denk ik van die komt niet direct uit Leeuwarden, denk ik. Nou, jawel. Toch wel? Ja. Ja? Ik wil allemaal gaan Maar de vis nou. volgens. Nee, ik praat geen Fries. Nee, hè? Een liedspitske, maar dat is volle. En ik woon ook op het dorp, hè? Dat is ook niet altijd. Ja, dat zijn we. Waar is het dan? Ja, Oenkerk. Oentjerk. Let's go, Oenkerk. Als je wil horen, Hartstikke leuk wapen, Oentjerk. Kom er wel eens. ja, Een leuk. leuk café daar. Wapen van Friesland of zo heet het, hè? Ja, volgens mij wel, ja. Dat zou wel kunnen. Ook leuke dorpsfeesten daar. Ja? Ja, Ja, binnenkort wel? Giekerk, 100%. Ja, dan kun je beginnen. Ja, daar staan we hoor. Zeker, ja. Daar staan we. Daar staan we, ja. Geweldig. We werken hier aan om stagiaires in de Friese vloggen die door ondertitelingen. Dat is deze video ook goed te zien. Jeetje. Oenkerk zeggen is die een gietkerken die al je volgens mij onlijk hoor. 440.000 mensen zeggen naar een soort van Frieske Brit Dekker. Net look-alike, maar praat-alike. Hallo student. Jo bent student? Ja. Ja, je studeren? Ja. En je woont hier, hè? Ja. Ben je bij de verderop? Ben je verder? Wat studeer je? Pedagogisch werk. Pedagogisch werk. Dus dat is gewoon meestal op te leiden. Hey, wat doe je eigenlijk pedagogisch werk? Wat is dat? Dus we zijn opgeleid om in WSO of een kinderopvang te werken. Wat voor letter werk je? In de stad ergens. Ben je zo? Ja, in WSO. Leuk. Ja. Belangrijk werk. Ja, klopt. Is het leuk om te doen met band te werken? Ja, zeker. Heel leuk om te doen. Geweldig. Ik moet eerlijk zeggen, bij deze video had ik eigenlijk vreemd me al waarom hij eigenlijk 6.000 mensen naar jongen. Het is eigenlijk gewoon een heel normaal gesprekje met een vrouw, een soort student. En ik moet eerlijk zeggen, mijn vragenstellerij wie je net op een top weer, want ik begon al met hey student. Nou kijk, waar staat dat een student weer? En ik probeerde al pedagogisch werk een beetje zelf uit te lezen, maar daar kwam ik al net uit. Dus ik moet eerlijk zeggen dat wie meer een, dat ik zelfs net zo goed erin weer, maar dat die mevrouw me wel heel aardig te woord stier. Oh, waar zou er op nummer 6 staan? Oh. Dat is een heel bekende Fries die hier op nummer 6 staat. Een hele bekende Fries. Wat is deze Fries bekend? Ja, altijd no is wat het no is maar. PVV bovenop, ja. Nou, Oeh, ben ja. keuzes, hè. Kiel hebben we Dit nog, keer wordt partij het verkiezings. bovenop niet in tink. En voor de mensen niet denken van, oh, zij is zo zwart net wel. Nee, ik ga Nederlands paspoort en ik ben zo Fries als wat. Dus ik mij het zeggen. Geweldig. Zodat je zwart bent, dan maak je dus rare dingen zeggen hoe zwart. En ik weet eigenlijk niet precies hoe dit zit, hoe deze logica precies werkt. Het wie namelijk de dag naar de verkiezings en het wie heel lang stuivertje wisselen. Is PV nou de grootste, D66 nou de grootste. Dus ik dacht van, hé, waar kunnen we nou net beter vregen dan Roan Veldman, die we hier heel toevallig derk op straat zien kwamen. Hij heeft mijn telefoon Hij heeft mijn telefoon gewoon Wie heeft jouw telefoon aangeraakt. aangeraakt? Bender. Oh, Bender heeft jouw telefoon aangeraakt en nu hou je hem zo vast. Dit hoesje ga ik voor mijn hele leven bewaren. En wat ga je er verder mee doen met dat hoedje? Helemaal niks. Geweldig. Ja, ik kan niks over zeggen dan geweldig. Haast een miljoen mensen zeggen naar deze video hoe een famke een telefoonhoeske hier die onrekken weer terug Bender. Dan is de vraag natuurlijk aan deze mevrouw, haast het hoeske nog? En haast nog steeds op bewaren? Ik spreek geen Fries. Spreek je geen Fries? Nee, Hoe kan dat? ik spreek 2 talen, dat is meer dan genoeg voor mij. Welke talen spreek je dan zoal? Armeens en Nederlands. Armeens. Ja, ik ben van Armeense afkomst. Hoe klinkt dat Armeens? Ik heb echt geen idee. Je sekarang hayran het trossen met mijn katjasaskana. Yes, maar hij ketchup naar daarna. Ja, Klinkt goed. Wat heb je gezegd eigenlijk? ik zei ik kan wel Armeens tegen je praten, maar je gaat het toch niet verstaan. Heel mooi, miljoen views voor deze mevrouw die dus uit Armenië kwam, maar helaas dus geen Fries praten. Desalniettemin, wie een putte mensen die vonden het fantastisch. Wie ik vooral gecharmeerd van het uiterlijk van deze mevrouw. Ik ga regelmatig reacties zien van was maar mee op date of zulke soort dingen. Dus deze mevrouw had misschien een goede slagslijn, dat weet ik al net. En hier zijn we lekker voor zitten, de top fjouwer. Als er wat lekker warm poeiemelk in de bier, of misschien een biertje als je inmiddels pakt, hey, of een lekker red windje, of wat was gluwijn. Maar ze zeggen, of misschien juist wel met een hard night. Denk van, nou, lekker een hard night, ik zit lekker thuis. Zit nou even. Echt prima natuurlijk, hè. We hebben niet wel poeiemelk eigenlijk. Was het bij koffie, ja? Gaan we koffie? Ja, dan zijn we nog koffie. Nou, geen compliment, maar het zet het wel in. Nee, we gaan thee gaan.
Dit wie nou een van mijn eigen favorieten. Misschien wel de favoriet. Dat ik zei zo van, hey, wat weer nou de meest leuke video van dit hier? Dan zoek ik misschien zelf wel deze. Deze. Dat is eigenlijk mijn persoonlijke favoriet. Komst u wij dan? Balk. Balk. Je zou denken, die komt uit Balk, die weet het wel. Nee. Ik heb het nooit. Nee, het was bij ons thuis niet een ding. Je spreekt Engels of je spreekt Nederlands, maar geen Fries. Helaas. Ik kan alleen Kassa-Fries. Kassa-Fries? Ja. Dat is, Wat is dat dan? Ronne Zegels er bij, man. Dankjewel. Nog een van je fijne dag verder. Hoi. Oké. En weet je, de truc is, als je het niet kan, zeg het zo snel mogelijk en dan kom je er weer weg. Voor de niet-Fries onder ons, hè. Voor de niet-Fries onder ons. Moet snel praten. Heel snel praten en dan kom je er weer weg. Hart onder de knibbel. Zeker. Anders overleef je het hier niet, dan overleef je het zeker niet. Geweldig. Ja, geweldige video. Gewoon natuurlijk compleet viral natuurlijk door het Kassa-Fries. Wat een leuke spontane reactie van deze mevrouw die het dag maar hiet. Ik kwam onlangs een frommertje die zei van ik ga die video van die jongen. Ik kom uit Engeland. Ik praat zelf echt Kassa-Fries. Dagmar vertelde me net er wel van ja. Toen ik met die praten, wie ik eerlijk zijn al wel een beetje onschetten. Ik leid er nog net helemaal aan. Maar ik wil wel onschetten. Ik hoef dus me nog net op te vijgen, maar ik wil enigszins onschetten. Vandaar misschien ik wel het rare einde, maar die stem. Dit is weer helemaal het begin van die video. Ik ging die helemaal viral. Vooral op TikTok ga ik zo doen, jongen. Wat is het meest irritante geloerd? Als iemand naast me zit te eten. Oh, dat vind ik zo irritant. Sorry, ik moet luisteren. Maar dat vind ik echt heel irritant. Heb je nog een bepaald gerecht of... Crackers. Biscuit? Biscuit. Ja, biscuit? Beschuit. Oh, biscuit. Geweldig. Oh, op YouTube is het blijkbaar niet van de slechtst bekeken video's. Op TikTok een van de meest bekeken video's. En dat is juist maar weer. Elk kanaal had dan wel zijn eigen kijkers blijkbaar. Of het wordt op een andere manier, weet ik wat, hier gebeurt. Maar ik vond het hartstikke leuk, want ze laken het eigenlijk maar heel lichaam. He? Ze laken het en dan gaat ze echt zien. Oh, mijn broekzak eraf. Het is wel een intensieve manier van laten, mag ik zeggen. Dat is wel echt, het was zo'n workout bijna. Ja. Nou, dan hebben we het tak aan. Tot de top 2. Je weet wel, je weet wel. Je weet wel. Hallo, mag ik je wat vragen, meneer? Ja, wist wel, je wist wel. Mag ik je complimenteren met jouw mooie kleren? Ja, nou, dankjewel. Dankjewel. Ik wist zo in bed bij roegelen, dus ik denk, ja, nou ja, ik zou eerst even de bedding doen en toen weer tegen wat te woorden. Dus ja, voor het winnen het alweer. Waar kom je wel uit, vreemd mij? Wat mooi. Ik kom uit Hongarije, maar ik ben hier al een stukjes iets langer dan 12 jaar hier in Nederland. Een regentaal voor jou om te leren, het Fries? Nee, valt al. Nee, valt al. Heel veel mensen die toch van, hé, maar dit is toch AI, dit ken helemaal net. Het kan net zo wezen dat een Hongaarse gabber perfect Fries praten kan. Dit ben gewoon twee werelden, die ken net maar elkaar, die kreeg net bij elkaar. Eigenlijk praat ik nog beter Fries dan dat ik Fries praat. Ja, ik ga het horen beter, ja, voor het weer hier. Nou, ik ga nooit die uitspraak die bezig ik net is. En die zei van, ik zei, dat is geweldig. En zei, bezig nog. Dus die bezig nog is eigenlijk nog beter Fries dan geweldig. Dus die helm ik nog links in, maar is in Fries. Dat vond ik echt, dat vond ik echt fantastisch. De populairste video, meisken. De populairste video, ik doe even een peer, tekens of eerst. 2,8 miljoen mensen gaan naar jongen. Het is ongelooflijk. Nou, voor je daar, meneer. Wat ben je aan doen? Ja, we zo'n een hap eten helje. Weet je dat? Ja, dat bij de McDonald's even. Ga je zin mee, dus toch maar even wat kaarten fretten erin gaan. Je zin meer, het is een mandje om 12 uur, dan je zin meer. Ja, ik zit nog steeds in de hangover. Goed dan? Ja, ik nog sneu net zo goed. Wat is die? Ja, dronken, shotjes. Wie zegt? Ja, net verder dan de Kate. Oh, geweldig. Ik vond het echt zo'n mooi moment op die man zinkamer. We randen nou vlak bij kantoor eigenlijk. En ik zei die man al aankomen, mensen in een uur zijn een beetje jongen. En ja, dat is het voordeel dat je een beetje bekend bent met de Friese vlogger. Dan denken ze van, hé, dit is de Friese vlogger, daar kan we met praten. Dus je had een soort van voorsprong. Die man kwam op bij jou. En het is ook een intaker, dus ik ga je net in knipt. En want ik dacht echt bij deze man, ik denk van, ik probeer de vragen zo kwart mogelijk te houden.
zodat hij maximaal antwoordje kan. En het pakt er gewoon fantastisch uit, want de mimiek van deze man, hoe dat ik zei het, van oh, God, te vragen. Ik denk van, dit is echt voor meesten boeten Friesland, is het een soort van, als het niet een size van oké, de bevriske meesten die zitten in een keet, dan stelt hij zo'n persoon voor. Dat ken gewoon. Dit is gewoon het archetype keet zitten. Meesten, nog een heel nog voor Christfeest, een heel nog voor uiteind, gewoon alle vingers erom, denk erom bij het kabit zitten. Misschien net al de volle drank. Probeer net voor de tonnen te staan. Dan gaat het vaak mis. Probeer erachter te blijven. En dan wens ik hem heel nog voor 2026. En dan show we hem vanzelfs weer. En dan komen we natuurlijk met volle meer mooie virale video's. En ik hoop eerlijk zijn dat dan die eerste video het vervolg is op de meneer bij de hangover van het katerfretten. Want dan ben we namelijk even weer in de Kate West. Tegen dank ik voor je hem stiepen onder de Frieske vlogger in 2024. Zonder hem als jogger hier natuurlijk nooit zo'n succes wezen kent. Daarom tegen dank voor het grutmeidje van de Frieske vlogger. Geweldig.